In totaal staan er tussen België en Nederland 388 genummerde gietijzeren grenspalen, aangevuld met 356 ongenummerde Arduinen grenspalen. Op elke paal prijkt het jaartal 1843, het nummer van de paal en het wapenschild van beide landen. Met de openstelling van de grenzen binnen Schengen daalde de aandacht voor de grenspalen. Zo raakten grenspalen beschadigd, kwamen er sommige in verval en verdwenen er zelfs enkele palen. Ook grenspaal 194 op de grens van het Nederlandse Belgijk en het Belgische Lommel en Mol raakte doorheen de jaren beschadigd. Zo vertoonde de afgebladerde grenspaal kogelgaten, was de kenmerkende vlam verdwenen en stond deze volledig scheef. De paal is nu volledig hersteld. Bij de officiële herplaatsing zijn de drie burgemeesters verplicht aanwezig. Daarnaast zijn ook de leden van de grenscommissie aanwezig voor de vereiste verificaties. Mijn naam is Mark van Stappelshoef, kabinetschef van de commissaris in Noord-Brabant, maar ook co-voorzitter van de permanente grenspalencommissie. En voordat wij tot de onthulling overgaan, wil ik toch een aantal mensen het woord geven. En ik wil beginnen met Schepen Verduik van de gemeente Lommel. Als ik de grens van Nederland en Lommel bekijk, dan delen we liefst 10 van deze grenspalen. Deze staat natuurlijk op het uiterste punt. Maar we hebben 10 van deze grenspalen. Er zijn ook nog heel wat grensstenen die daartussenin liggen. En ik was er 7 jaar geleden ook al bij toen we ook heel feestelijk nummer 193, dat is de volgende, en 192 hebben teruggeplaatst. 192, dat was de paal die met dynamiet opgeblazen was in de jaren 50 en die een hele tijd uit het landschap verdween en die we dus in 2008 met de nodige egaars ook hebben teruggezet. Een belangrijk punt, het is een van de 388 palen die we hebben. Nummer 1 staat in Vals en nummer 388 staat aan de zee in het Zwin. En we tonen vandaag al in die fiets- en wandelpaden dat we heel goed met elkaar kunnen samenwerken. En ik denk dat we die palen vandaag niet zozeer moeten zien als palen die grenzen leggen, die scheiden, maar eerder als plekken waar we elkaar aanraken. En aanraken in de zin van waar we zaken gemeenschappelijk hebben aan elkaar en waar we goed in zijn. Wil ik nou het woord geven aan de burgemeester van Mol, de heer Rotier. Dus ik zou in de eerste plaats willen zeggen dat de Schepen heel terecht geschetst heeft wat het gemeenschappelijke belang is van onze drie gemeentes. Laat grenzen een stuk historie zijn, maar zeker geen fysieke grenzen en zeker geen barrières naar samenwerking tussen mensen, tussen vriendschap. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Vandaar dat ik ook met heel veel plezier naar hier ben gekomen om dat eigenlijk ook een stukje vanuit de gemeente Mol te benadrukken. Dus het woord is aan burgemeester van de Vondervoort uit Bergijk. Met die grens die we hier hebben, eigenlijk ook wel willen symboliseren dat we eigenlijk nog steeds één gebied zijn, één volk, één land. Want cultureel gezien hebben we veel meer met jullie, Mol en Lommel, dan met al wat boven de rivieren in Holland leeft. Het lijkt voor ons zo vanzelfsprekend over die mooie fietspad door de Pilis, rijden naar Russendorp of gerijd naar die steen die daar ergens ligt. Lijkt zo vanzelfsprekend en zien we het niet meer. Maar voor toeristen, voor mensen van buiten, is de grens altijd nog iets heel bijzonders. Ik ben ook blij dat ik net, voordat ik vertrek, nog even deze mooie paal in ere hersteld zal gaan zien, denk ik dadelijk. En ook die paal die daar een stukje terug staat, die zag er ook gruwelijk uit. Ik ben blij dat ze vandaag in luister zijn hersteld. Dank voor degene die het allemaal gedaan hebben. Dank voor je komst. En ik denk, Mark, dat we nu overgaan tot het onthullen van de paal onder jouw leiding. Want jij bent tenslotte nu de baas hier bij deze bijeenkomst. De kabinetchef van de commissaris van de Koning overhandigt als herinnering een miniatuur grenspaal aan de twee burgemeesters en de eerste schepen. Een collectors item. Dankjewel. Ik stel voor dat we nu overgaan tot onthullen van de paal en het ondertekenen van het proces verbaal, want dat moet ook allemaal heel officieel. Dankjewel. MUZIEK.